Dames en heren, welkom bij de compilatie van 2024 Omroep Friesland. Friesland voelt altijd als thuiskomen voor ons. On it, yo! Haha, here we go! Sling it in maar even lekker hoor, jongen. Gas! Wat een klapper wie dit. Hoppa! Joh, heb je dit gezien? Smashburger op suikerbollen. Suikerballen, maar hamburger, mayonaise en een beetje siepeltjes en dingen. Rare combi. Een beetje een gekke kopje, maar ja, hij pakt verdomd lekker uit, dan moet ik zeggen. Gas! Donderpijl om hier op woord of net? Jongens. Nou, dat hebben we nog wel een keer gehoord, net. Tijd voor een, hè? Dikke piratenklappen. On it, yo! Ik ben Henk Juzenga en ik autosloperij in het tillen. Oh, in het til, joh. In Dokkum. Hak en twee op zitten. En toen zei die leraar ze me doe ik het goed leren. Hoe moet je net werken? Haha, die Henkie net. Wat man? Oh jongens, dit weer dan. De compilatie van 2024 Omroep Friesland. Jongen. Wat een klapper. Wat een klapper dit hier. Haha. When I say Friesland, you say Boppen. Friesland. Friesland. When I say Friesland, you say Boppen. Friesland. Friesland. Jongens, we sluiten nog even aan. We stekken hem nog even aan. Let's go! Stek hem nog even aan. Hier geven we nog een laatste stukje. Gaan ze hier eigenlijk Nederland? Wat zeg je?